Waterman, dit is energie voor de maand december. Laten we eens even kijken. We hebben de zwaarde 2. Er blijkt toch wel deze maand een situatie te komen waarin dat je toch eigenlijk moet beslissen tussen twee bepaalde dingen. Je zit eigenlijk tussen twee muren in. A of B. B of misschien zelfs C. Maar uiteindelijk blijkt het toch wel dat je deze maand meer gaat richten op het denken en dan eigenlijk op het daadwerkelijk beslissen. Het is een maand waarin dat jij eigenlijk ook bent aan het denken over jezelf. Over misschien hoe dat jij in het leven staat of hoe dat jij in het leven staat met jezelf. En deze kaart zegt het eigenlijk allemaal. Je bent nog wat geblinddoekt. Dus het kan goed zijn dat je het nog niet weet. Maar dat is perfect oké. Want de antwoorden komen meestal wanneer je even nadenkt over al de mogelijke uitkomsten die er kunnen komen voor jou.